Hey Saar. Hey Saar. Nou, eventjes de tafel ontdekt. Zullen we gelijk even zeggen dat we geen nieuws hebben? Rustig aan. Er is niks aan de hand. Mijn buik ging platter dan ooit, want ik heb echt superveel gesport. Wat ik toch even gezegd heb een keer. Heel goed. En mijn buik laten we niet zien, want die is niet platter dan ooit. Want daar zijn 3 kinderen uitgekomen. Ja, dus, en de laatste nog niet zo heel erg lang geleden. Dus precies, hallo. Precies, precies. Maar we zitten wel heel even in de baby shower vibe. Ja. Want jij had dit weekend een... baby shower van mijn schoonzusje en ook een van mijn beste vriendinnetjes. Ja. Tegelijkertijd. Ja, en ik dacht, ik weet hoe erg zij houdt van Pinterest-waardige foto's. Mm-hmm. En ik dacht, dat krijg je alleen als je niet die plastic rotzooi gebruikt. Nee. Dus dat je zelf dingen maakt. En echt een leuke styling, een originele styling, originele toch? Styling. Ja. Ik ben tot grote frustratie van mijn andere vriendinnen, die werden echt helemaal gek van mij. Ja. Maar dat moet je ook eventjes, ja, sorry, zullen even de ketting, anders dan horen jullie het even rinkelen. Ja, die werden echt gek van mij. Ik zei, nee, ik wil geen keihard roze. Ik wil gewoon zachte tintjes. Mooi, jute. Moet een beetje sad bash. Want dat is haar stijl. Met een touch of pink wilde ik. En ik ben gewoon helemaal losgegaan op de tafeldecoratie. En als eerste wilde ik natuurlijk... de wollies. De wollies. Die heb ik gemaakt in een heel mooi blush kleurtje. Ja, en dit zijn pompons van... in dit geval lontwol. Ja. Dus met die 2 kartonnen schijven, lontwol eromheen wikkelen, touwtje er doorheen. Daar hebben we hele leuke video's van hoe je dat doet. Ja. En dan kun je pompons maken. Ja, en ik dacht, als je dat in dit mooie blush kleurtje doet. Ja. Hebben we ook nog een andere. We hebben een soort echt fel roze. Ook super mooi. Maar dit is een beetje lila roze. Ja, heel zacht, lief, ja. Leuk, roze. Heel cool. Voor een jongetje zijn ze natuurlijk ook in mint of in veermix, lichtblauw. Veermix. Dus een beetje zo'n groen gemeleerd of een... ja. Indigootje. Ja. Dus dan heb je hele leuke fluffy pompons die je kan ophangen, ja, boven de tafel. Wat ik heel tof vond aan die pompons, dus inderdaad, ze hingen aan het plafond, ze stonden op de tafel. En we hadden een pallet. En die pallet hadden we opgezet, welcome to your baby shower. En daar hadden we dat jute omheen gewikkeld. En dan die erop, pompons. Ja. En dat geeft dan net een beetje kleur en een beetje... zacht, het is ook gewoon lekker 3D zacht. 3D-effect, lekker zacht. En je kan ze natuurlijk bewaren straks voor op de babykamer. Het is natuurlijk leuk om er eentje gewoon op te hangen. Ja, dus ze heeft er eentje mee en die kan ze lekker ophangen. Dus dat vond ik gewoon hartstikke leuk. Dus dat is tip nummer 1 voor de baby shower. Maak lekker bodies te knutselen. En het was ook heel leuk, want we hadden dan de zondag ervoor, kwam iedereen bij mij. Mm-hmm. Zijn we met z'n 3 gaan knutselen. Precies. Dus bodies. Pompons. Oké, tip nummer 2. Is even een super makkelijke tussendoor naaminspiratie. Maar dan op een leuke manier. Dus je hebt allemaal van die letters. Gewoon uit je Scrabble-bord? Bij onze favoriete winkel, de ACTO. Ja, waar je dus ook heel veel plastic meuk hebt, hè? Ja, oh, maar pas ik op. Heb hout. Bij hout, ja, precies. En 1 doosje was genoeg en daar hebben we iets van 20 namen meegemaakt. Van heel lange Marie Louise namen tot aan... Kit. Een gekke namen. Doortje, of zo. Van die namen van je al zeker weet, dat wordt hem niet. Maar niet bij haar in ieder geval. Leuk voor de inspiratie, vonden wij. En nu weet ik ook toevallig dat er een heel leuk spelletje is. Mm-hmm. Bananagrams. Dat zou je dus met een klein koppeltje ook gewoon kunnen spelen. En dat je dan zegt, joh, je moet in een minuut tijd moet je zoveel mogelijk lijstjes samenleggen. Kan dat ook. En dat kan ook dan met deze letters. Met deze letters. Dus dat is tip 2. Die leuke houten letters. Ja, je hebt meteen een spelletje. Omdat je dan een gelijk spelletje als degene die voor wie de baby shower er is, dat die dat leuk vindt. Ja. En je hebt dus een leuke decoratie. Ja. Dan nummer... 3. Tip nummer 3. Ja, even een makkelijke, denk ik. Zijn wat verschillende spulletjes die je gewoon bij elkaar kan zetten, waarmee je een leuke tafelsetting creëert. Dus een vaasje met van die fluffy veertjes. Ja, en die had ik ook zelf toevallig al gemaakt, maar ik kon de juiste droogbloemen niet vinden in die mooie tintjes. Nee. En toen zag ik deze flesje staan bij de ACTO. En toen was ik gewoon in 1 klap klaar. Ook leuk. Maar ik had dus ook al zelf... vaasjes ontwikkeld met van het jute-touw. Jute-touw, ja, want jute geeft wel een hele leuke uitstraling. Ja, en glas. Ja. En ik dacht, als je wilt, kun je natuurlijk ook meteen nog met een porseleinstift, ja, die ook op glas kan, decoreren. Want dat is dan ook tip 4, maar daar komen we zo nog even op, want wat hier verder staat zijn deze leuke houten boomstammetjes. Ja, die je later kunt gebruiken met leuke kaarsen. Op taalplannen of iets dergelijks. En deze huisjes. Ja. Die vind ik ook super, super schattig. En daar kun je natuurlijk inderdaad ook met een houtbrander
zou je daar hele leuke dingen in kunnen graveren. Dus je kan een boodschap graveren. Of je kan de datum van de baby shower. Ja, of precies. Dat is ook een beetje babynamen. Je zou ook in die boom staan misschien een baby shower kunnen zetten. Of de naam uiteindelijk. Of inderdaad, hier zo de datum van. Echt heel leuk. Ja, dus dat je een leuke herinnering hebt. Ja. Met het houtbranden. Dus dat kan sowieso. Ja. En met de porseleinstift kan je inderdaad zo'n vaasje versieren. In een eerdere video lieten we zien hoe je ook de waterkaraffen kunt versieren. Nou is dit in de kerststijl. Het staat op Merry Christmas. Maar je kan daar natuurlijk ook van alles op zetten. Ja, en ik had 3 waterflessen staan toevallig van die karaffen. Ja. Met lekker munt erin en dan ook een leuk patroontje erop. Ja, alcoholvrij waarschijnlijk. Ja, alcoholvrij. Maar een leuke borrel in een leuk glas, wat ook versierd is, is natuurlijk ook superleuk. Of een snoeppot. En dan zou ik hem zeker even vullen voor degene die zwanger is. Met je graving. Bij mij waren dat menthol groentjes. Eww. Ja, zakken. Ik had favorieten. Je had van de Jumbo, van de Albert Heijn, van Red Band. En ik had gewoon een soort van top 3. Dus dan afhankelijk van in welke winkel dan Tuur mijn vriend was, moest hij dat dan meenemen. Ja, dat was mijn tweede zwangerschap. Niemand die het ooit begreep. Nee. Maar mentholgroentjes. Mensen die mij kennen, die weten nog. Oh ja, die mentholgroentjes. Nee, volgens mij is het dit met veel appels. Nou, dan prop je die appels erin. Prop de appels in. Precies. Leuke theeglazen kun je natuurlijk ook versieren. Dus zo kan je allerlei glaswerk versieren. Maar ook een potje. Voor wat zei je net? De beschuit met muisjes. Ja, als je allemaal een leuk berichtje erop schrijft. Ja. En je maakt leuke bordjes. Dit kan je dan met, dit zijn zwarte bordjes, zou je met die witte porseleinstift op kunnen doen. Wij hebben ook in het verleden workshops gegeven voor baby showers. En dan kreeg iedereen gewoon een wit bordje. En dan hadden we speciale porseleinverf in kleurtjes. En dan kon iedereen ook een bordje beschilderen. En jij gaat een blog maken hierover. En dan kunnen we misschien even die foto delen. Ja, precies. Superleuk. En dan iedereen een bordje. Leuk voor beschuit op muisjes. Je bewaart het of je bewaart het niet. Maar het is wel een leuke. Ja, ik vond het leuk. Weet je, ik heb ook luiers beklad. Oh ja. Met bemoedigende spreuken en zo. Oh, ja. Maar dat was met textielstift. Ja. Dat is niet slim. Dat geeft af. Geeft af. Ja, dat is niet handig. Je kan beter bordjes beschilderen. Ja, die kan je gewoon aan afbakken. Of lompertjes of zo. Maar weet je, niet de lui. Zou ik nee. Een veer met lontwol kan ook nog. Vind ik leuk voor op de babykamer. Ja, dus hier hebben we pakketjes voor met lontwol erin. En een houten ring. En een instructie hoe je die veren maakt. Ja. Deze is dan een combinatie van roze met ivoor. Hoe leuk als je weet dat de moeder zelf best wel creatief is. Of houdt van natuurlijke materialen op de babykamer. Ja. Dat je samen gewoon materialen gaan maken voor op de babykamer. Dus leuke ornamenten zoals de veer, de wollie. Ja, dat is toch. Huisjes. Ja, en dan heb je echt schattig. Een creatieve baby shower zonder dat het echt heel creabea is. Dat je ook nog een beetje leuke dingen maakt. En zonder de standaard dingen eigenlijk. Ik doe echt een keer wat anders. Ja, ik vond het enig. Ik heb ooit zelf een keer gehad dat ik ooit. Ik heb een mini baby shower gekregen. Eén baby? Ik had er 2. Ik had 2 baby showers. Toevallig. Oh, een echt? Mini baby shower. Ja, oh, één baby. Een vriendin van mij die woont in Wales. Ah. Dat is eigenlijk toevallig. En die komt in een bepaalde periode komt altijd over. En in die periode was ik toevallig zwanger. En ik zat altijd te denken, waarom wil ze nou niet afspreken? Wat een gedoe. Je bent hier 1 week. Kom op, maak een beetje tijd voor me. Nou, was het een complot. Ik kwam 's avonds bij mijn schoonzus om een moodboard te maken voor de babykamer. En tadadada, wie was daar? Oh, wat leuk. Dus we hebben met z'n 4'tjes toen uiteindelijk een moodboard gemaakt. Dat was echt superleuk. Maar ik had dit ook enig gevonden. Ja, nou, er zijn nog kansen, hè? Mijn laatste baby shower was een wine shower, omdat mijn vriendin dacht, niemand die, Saar, doen we geen plezier met een baby shower. Dus toen heb ik, na de bevalling, zijn we lekker uit eten gegaan met bijpassende wijntjes. Ja. Dus dat beviel mij dan weer heel goed. Maar wat ik heel leuk vind, is dat je creatieve dingen doet, maar wel een beetje in een hippe setting. Dat je echt leuke dingen kan maken met die wollies, met die lettertjes, huisjes. Versieren dat je er ook nog wat aan hebt. Want ik zou zo'n wollie ook ophangen. Sterker nog, ik heb wollies thuis hangen op de kinderkamer. Ja. En last but not least, je had nog een slinger gemaakt. Ja, en ik heb hierna nog even iets niet vergeten. Maar eerst de slinger. Deze slinger heb ik gemaakt op een idee op basis van Susanna. Susanna 85. Ja, precies. Een van onze ambassadeurs op Instagram. Een van onze ambassadeurs. Die had spookjes gemaakt met Halloween. Ja, met witte wol, heb ik gezien. Eén zo'n klosje. Nou, hoe je het maakt, dan kan je dus bij haar zien. Die video zullen we even linken. Ja.
En ik dacht, leuk, aan de slinger met houten kralen eraan. Dan heb je ook dat... Ja, een beetje diezelfde stijl. Gevoel, ja. Ja, precies. Dus die vond ik ook heel erg leuk om te maken. Oké, okay. En wat moesten we nou niet vergeten? Wat moesten we niet vergeten? Is dat wij hebben sowieso DIY-pakketten voor baby's. Ja. Tenminste, voor de babykamer. Voor de babykamer. We hebben een babydeken. Ja. Voor een dedikantje, toch? Wiegje. Zeker. Wiegje. Wiegje, het is wat kleiner formaat. Je kan ook een wat grotere deken maken, bijvoorbeeld voor in de box. Maar zo'n deken is ook super fijn voor bijvoorbeeld in de kinderwagen. Ja. Een babycrib kun je maken met ons pakket. Dus daar zit een video bij, instructie hoe je dat doet. Kan je zelf breien. Is natuurlijk leuk om te geven op het moment dat je met verlof bent. Zeker van je eerste kindje, want dan heb je echt tijd. Dan heb ik nog tijd. Vaak bij je tweede of je derde heb je helemaal geen tijd om dingen te maken. Maar dan zou je dat zelf kunnen maken. Of je geeft het cadeau, als iemand zegt, ja, ik ben niet zo van het breien. Nee, en het heeft heel veel voordelen voor de baby. Het houdt je lichaamstemperatuur op peil. Dus koel in de zomer, warm in de winter. Baby's hebben nog geen interne thermostaat. Dus daarom pieken ze vaak in temperatuur of laag of moeilijk op temperatuur te krijgen. Dus kraamverzorgers zijn echt heel blij als jij een wollen dekentje hebt waar de baby op ligt. Of zo'n babykribje van zuiver wol. Ja. Dus dat is heel fijn. We hebben ook hele leuke mandjes die je zelf kunt haken. Met jutte garen. Luiers bij de hand. Sokjes of een mandje met de thermometer en de pseudocreme. En, nou, wat heb je allemaal niet in de eerste weken? Als je inderdaad drie mandjes naast elkaar hebt. Ja, en die kun je in allerlei kleurtjes kun je die, bestellen. Dus dan krijg je jutte garen, een haaknaald, steekmarkeerder en de wol. Ja. Dan maak je twee mandjes. En toevallig heeft diezelfde... We zijn je even lekker aan het promoten, Susanna. heeft ook in deze kleur mandjes gehaakt. Ja, ik vond het echt heel leuk. En zij heeft er met een jute garen. Ja, zij heeft er dan plantjes in gedaan. Ja. Maar je kan er natuurlijk ook babyschoentjes in doen. Ja, wel dus... tip. Als je de plantjes in doet, moet er even een schoteltje onderin, hè? Ja. Als je de bandjes water leuk geeft. Leuk, handbeschilderd schoteltje. Nee, gek, geit. Maar je kan dus heel veel leuke dingen zelf maken. Met wol, met DIY-pakketjes, met leuke houten kralen. Gewoon even inspiratie om een baby shower net even anders in te richten. En jij zei, weet je, want ik zei, ja, ik heb nu al die spullen nog over. Ja, wat ga je daarmee doen? Bewaren. Dit was ondertussen voor mij baby shower nummer 5. Ja. En je blijft spullen kopen. Ja, ja. En je kan op een gegeven moment een soort jongetjeskrat en een meisjeskrat en we weten nog niet wat het wordt krat maken. Hebben we al mijn babykleding, dus waarom niet met versiering? Ja, ja. Ik vind het een hele goede. Ik hou dit gewoon. En dan kan je het gewoon doorgeven. Ik heb van de week, heel erg van de week, baby is volgens mij nu 20 weken of zo, 21, de slingers van het plafond gehaald. Maar mijn kinderen vonden dat super gezellig staan. Dus steeds zei ik ga de slingers weghalen. Nee, mam, dat is zo leuk. Hoe lang stond het babybord bij jou in de tuin? Dat heb ik nooit geneden, heb ik nooit gehad. Nee, slingers. Ons, ik denk 9 maanden en ik weet bij een vriendin van mij staat die ook nog steeds in haar kindjes van april. Dus... Oké, nou, het kan. Maar goed, die slingers heb ik ook in een brievenbusdoosje gedaan en opgestuurd naar een vriendinnetje van mij die ook een meisje verwacht. Oh, ja. En ik zei, joh, dan heb je de slingers vast. Ja, joh, leuk. Hoef je niet meer over na te denken, is gewoon helemaal klaar. Dus bij deze de DIY-tips van Saar en Saar. Voor een baby shower. Ja. Wij zouden zeggen, naamsuggestie, Saar. Bijvoorbeeld. Of Sara of Sedina. Of September of zo. September, ja leuk, September. Autumn. Nee, dus ga lekker aan de slag. En heb jij leuke ideeën voor je baby shower, tag ons vooral en deel het met ons. En dan hebben we volgende keer weer inspiratie voor een volgend feestje. Ja, superleuk toch? Een bruiloft of zo. Een bruiloft, oh ja, dat past dit ook perfect bij. Precies. Retro. Dan moet je even vragen aan Tuur. De thuisgrond. Tuur, wel even luisteren in. Kijken of hij mijn video's bekijkt. Als jij dan even Koen roept. Ja, Koen. Koen. Top. Nou, jongens. Veel plezier. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei.